Slaap lekker door, hè? Ja, die blijft maar liggen, joh. Hey, waar zijn de kroketten? Die zijn op, hoezo? Ik heb trek in een broodje kroket. Nu al? Rare. Weet je wat raar is? Dat ik Charlie hier vannacht zag wegsneaken. Charlie? En daar weet jij niks van. Jawel, nee, dat klopt. Ze was hier om te praten over hoe het verder moet tussen Rick en mij. En waarom deed ze dan zo stiekem? Weet ik veel. Is er iets tussen jou en haar? Sorry? Ja, zo'n gekke vraag is dat niet. Je bent er is niks tussen haar en mij, oké? Okay? Ik hoop dat je weet waar je bent. Oh, en wie ben jij om daarover te oordelen? Wie zegt dat ik niet veel beter bij Charlie pas dan Rick? Uitsmijtertje voor mevrouw. Ah, lekker. Was nog leuk gisteravond. Met je collega's. Ja, dat was heel gezellig, ja. Mooi. Ja, en ik heb jij helemaal niet over thuis komen vannacht. Nee, ik heb toch een taxiritje. En ik ben bij Danny geweest. Wow. Ja, we hebben een soort van gepraat. Niet dat het helemaal is opgelost tussen ons natuurlijk, maar er is een begin. Misschien. Ik dacht dat je het fijn zou vinden om te horen. Ja, natuurlijk. Vind ik heel fijn om te horen. Oké. Okay. Maar ik... Let me niet op mij, ik heb een beetje een kater. Oh. Nou, dat mag best een keer. Oh jee, is het al zo laat? Ik moet naar mijn werk. Stom. Oké, vergeet je niet iets? Oh. Hey. Oh. Daar betaal ik jou niet voor. Oh. goed. Sorry, lieve schat. Het is echt heel lekker. Maar neem het zelf dan. Tot vanavond. Ja. Dag. Ja. Uitsmijter, alsjeblieft. Wat is dat toch met die uitsmijters? Heb je ook al een kater? Zo kan je het dan noemen, ja. Wat was er eigenlijk met George gisteravond? Zij doet zo moeilijk. Weet je, we krijgen samen een kind. We houden van elkaar. Mag ik dan alsjeblieft blij zijn? Nee, dat kan niet. We moeten gelijk weer ingewikkelde gesprekken gaan voeren over Lana. Dat is toch heel begrijpelijk? Lana is haar kind. Begeer en de reden dat jij haar in de steek hebt gelaten. Ja, dat is toch logisch? Zullen we weten waar jij staat? De vorige keer kon jij niet hebben dat Danny de vader was. Nu is ze zwanger van jou en dan wil je wel. Jouw moeder zou zich omdraaien in haar graf. Jij moet eens een keer wat minder aan jezelf denken en wat meer aan George.